lager. Ik heb een tijd voor jou. Ik pretend op jou. Ik geef fijn voor die. Ik heb ervaring. Ik is een vader. Schenk genade. Ja, openloze tijden, dan zit ik daar voor jou. Ik kan staan voor jou. Ik is daar voor jou. Ik zal bouwen met die. Ik zal staan voor die. Ik is met jou. Ik is de eer voor jou. Ik zal vrek voor die.